Deze nieuwsuitzending is een vervolg op een te vroeg afgebroken uitzending die ik deed met Jurk Gliesman. En Jurk Gliesman is nu aan het woord. Zeg eens maar, mijn broeder. Ja, dus ik heb deze studie gedaan op basis van dat boek van Karl Olof Rosenius, van die ik op mijn tweede Zorg66 kanaal al sinds februari elke dag een nieuwe video publiceer met de naam van Das tägliche Seelenbrood, dus het dagelijkse brood voor de ziel, om de mensen een beetje, om de christenen eens een keer een beetje ondersteuning te geven, dagelijks uit de Bijbel en in hun geloof. En dus, ik heb daar een boek gekregen, dat is een analyse over de brief van de Romeinen. En dat is ja iets wat Martin Luther gedaan heeft. En ik denk dat deze Karl Olof Rosenius dit vooral baseerd heeft op Martin Luther's exposé over de brief aan de Romeinen. Omdat hij ook altijd over Luther spreekt en ook de Lutherbijbel hierin gebruikt en alles erop en eraan. En ik heb dus gezegd van, ik wil dat onderwerp van Romeinen 1, ik bedoel, dat ganze boek van de Romeinen vind ik een fantastisch boek, wat een bijbelstudie waard is. Maar uiteraard ben ik dan aan iets begonnen wat in totaal 1370 bladzijden heeft. En dus heb ik bij wijze van spreken de doos van Pandora geopend om mij daaraan te gaan beginnen. Maar geen probleem, ik ga dat doen. En ik heb nu de eerste 6 video's gedaan. En in deze 6 video's kom ik ook daarop te gaan spreken wat we nu over aan het spreken zijn, namelijk over die covenant, over die bond die de Heer gesloten heeft, waar we hier juist in Genesis 6 vers 18 gelezen hebben, but with thee will I establish my covenant. En we zien dan later in kapitel 9 vers 12, and God said, this is the token of the covenant which I make between me and you and every living creature that is with you for perpetual generations. Dat zegt hem vlak na de vloed. Dus de aarde gaat terug bevolkerd worden. En met iedereen die aarde achteraf bevolkt, maakt God een bond. En deze bond heeft een zijn. Dus, al die eikels. En wat dat is, daar ga ik nu niet op in. Dan moeten die mensen maar mijn video kijken of de Bijbel lezen. Maar dat is een heel belangrijk punt. Dat is een heel belangrijk punt daarmee bij. En ik ben daar gewoon eventjes op gekomen, omdat we hier in 6:18 lezen. With thee I will establish my covenant. Dat wil zeggen, God maakt hier een bond met Noah. En met die paar mensen van die hij bepaalt, die samen met hem gered mogen worden, zoals we lezen in vers 18 verder, thou shalt come into the ark, thou and thy sons and thy wife and thy sons' wives with thee. Al deze mensen zijn van deze covenant zelfs uitgesloten. Hij maakt die bond alleen maar met Noah. Mm-hmm. En Noah heeft de verplichting om die andere mensen mee te nemen. Maar God maakt hier die bond met hem. En in Genesis 9 vers 12 maakt hij die bond met hem en met al zijn nageboorte. Ik weet niet hoe men dat zegt. Zijn nageslacht. Zijn nageslacht. En de nageslachten van zijn kinderen die daar nog vandaan komen. En dat vond ik gewoon even een belangrijk punt om op te duiden. Ja, en ook zonder daar reclame voor te maken, maar de mensen daarop attent te maken. Reclame maken voor de Bijbel is gratis. Ja, reclame maken voor iets wat je niet kunt verkopen. Hè? Want ik verkoop precies. Ja. Ik geef dat gratis, maar ik wil reclame daarvan maken dat mensen zeggen: hey, Jörg, ik interesseer mij daarvoor, waar komt sodomie vandaan? Of zoals ze dat vandaag politisch correct noemen, waar komt homoseksualiteit vandaan? Wat zijn de gevolgen daarvan en wat zijn de oplossingen daarvoor? Dan moet je mijn lezing gaan volgen die ik in Duits noem Stunde der Wahrheit. Dus ik heb me nu besloten dat ik mijn Engels Hour of the Truth in Duits officieel noem Stunde der Wahrheit. En die uitzendingen noemen Stunde der Wahrheit Bibelstudie met Jörg. En dat begint in Romeinen kapitel 1 vers 15 tot en met 32 waar dat probleem geëxpliceerd wordt tot in de kleinste details over sodomie, wat de oorzaken zijn en wat de remedies daarvoor zouden kunnen zijn. Daar hou ik mij mee bezig. Daar heb ik al 6 video's van opgenomen. Mm-hmm. Dus ik heb er daadwerkelijk in geslaagd om in, hoeveel bladzijden zijn dat hier? 24 bladzijden, 6 video's te maken. Ja?
En dus ik heb nog een stuk of 6 bladzijden voor mij. Dus dat zal nog 1 of 2 video's zijn voordat ik daarmee gedaan ben. En iedereen die daar interesse heeft, die moet die video's maar bekijken. Ze zijn op dit ogenblik, we hebben vandaag de 26e juni, zijn ze nog niet omhoog geladen op mijn kanaal, omdat ik nog andere dingen te doen heb, andere video's hoog te laden heb. Maar als het komt, hou een zeil in het oog en kijk uit naar Stunde der Wahrheit, Bibelstudie met Jörg. Dat wou ik alleen nog even zeggen, Perry. Ja, ja. En nu heb ik mijn gezegde kunnen doen. En als je dan nu wilt afsluiten, dan is dat goed. Anders kunnen we natuurlijk even nog kapitel 6 tot afsluiten. Ja, ik wil even heel graag vers 19 voorlezen. Aha. En gij zult van al wat leeft, van alle vlees, 2 van elk, doen in de ark komen, om het u in het leven te behouden. Mannetje en wijfje zullen zij zijn. Dat heb ik zelf in de King James nog niet gelezen, Perry. Oké, pak even de King James door mij. And of every living thing of all flesh, 2 of every sort shalt thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female. Ja. Leuk, hè? In de Statenvertaling staat een mannetje en wijfje. Ja, in het Engels staat er mannetje en wijfje. In Engels, hè? Male en female. Ja, mannetje, dat is een verkleinwoord. Ja, ja, zo'n verkleinwoord heb je in Engels niet, hè? Nee. Dat is wel leuk. Mannetje en wijfje. Ja, dat is het, Jörg. Ja, maar ik weet dat er mannen zijn die gaan onderling masturberen of zo. Nee, je weet niet wat ik moet zeggen. Dat is leuk. Oh, sorry. Ja, kom maar. De Statenvertaling is hier in feite met die verkleinwoorden die jij juist zegt, beter als de Engelse vertaling. En nu, Perry, de vraag voor 100.000 euro. Weet jij waarom? Ja, ik kan je testen. Oké, ik heb verloren. Ik heb verloren op tijd. Ja, nee, ik heb niet snel genoeg antwoord gegeven. Oké, ja. Heb je enig idee nu dan? Nog steeds niet. Oké, waarom is mannetje en wijfje een betere spreek een betere taal om te gebruiken als male en female. Omwille van dat wij kunnen begrijpen dat deze ark, die maar 300 ellen lang is en 50 ellen breed en 30 ellen hoog, ja. Het rekent uit hoe groot dat is. En daar moeten van elk beest op deze aarde minstens 2 erin, want we zullen later nog zien dat er van enkele meer genomen worden, want dat heeft te doen met reine en onreine dieren. Ja. En dat moet allemaal op die plek onderkomen. Oh, dat moest een mannetje, dat moest een klein kereltje zijn. Ja. Nee, luister. Mannetjes en wijfjes, zoals het hier in de Statenvertaling, ja. In de Statenvertaling staat, geeft dus die idee dat Noah bij wijze van spreken geen uitgegroeide 20 jaar oude olifanten genomen heeft, maar jonge dieren, kleine dieren, die nog misschien zelfs niet geslachtsrijp waren. Ja. Ja? Afgezien daarvan dat de dieren waarschijnlijk in die tijd van voor de vloed ook nog altijd allemaal planteneters waren. Ja, ja. De mensen in elk geval waren planteneters tot de vloed. Want pas achter de vloed gaat Noah zeggen, en dat gaan we dan in latere uitzendingen leren, na de vloed gaat God tegen de mens zeggen dat hij nu dierenvlees mag eten. Ja. Dus ik ga ervan uit dat ook de dieren tot op dat ogenblik toe allemaal planteneters waren. Maar waarom is mannetje en wijfje nu zo belangrijk? Voor iedereen daarbuiten die in evolutietheorie gelooft en gelooft dat de dinosaurussen, een woord dat uitgevonden is in 1841 trouwens, allemaal 65 miljoen jaar geleden uitgestorven zijn. Ja, nee. Zielig, hè? Zielig voor die dinosauriërs. Ja. Het gaat erover dat die dinosauriërs allemaal mee aan boord geweest zijn. Maar kleintjes. Ja. Een Brachiosaurus die nog maar just geboren was, die misschien een jaar of 2 oud was, die was misschien maar een paar meter groot. Ja. En geen
20 meter van eind van zijn nek tot eind van zijn staart. Mm-hmm. Ja, zoals we later in de Bijbel ja kunnen lezen. Want God beschrijft in de Bijbel ja twee dinosaurussen. Hè? Zogenoemde dinosaurussen, tussen aanhalingstekens. Leg uit voor de kijkeraars. Hij beschrijft de Leviathan. Dat is een zeemonster, bij wijze van spreken. En hij beschrijft een andere, dat is een landbeest, die noemt... dat is in het boek van Hiob, boek van Job. Ik kom daar nu niet op die naam. En hij zegt van dat hij een staart heeft als een cederboom. Ja? Dus een reuze groot beest is uiteraard. Ja, dat is in Job. Behemoth is die naam. Dank u, heer. Behemoth. Ja? Mm-hmm. Dat is de naam van die dinosaurus. Ja? Dus dinosaurussen zijn beschreven in de Bijbel. Ja? Leviathan in de zee en Behemoth op aarde. Ja, is geen vraag, hè? God heeft aan alles gedacht. Ook aan die idiote evolutie. Niet kunnen overtuigen. Ja? Maar dus met die verkleinwoorden van mannetje en wijfje is de Statenvertaling hier beter gediend als de Engelse vertaling die gewoon spreekt van mannetje en vrouwtje, van man en vrouw. Mm. Ja? Van mannelijk geslacht en vrouwelijk geslacht. Omdat hier in de Statenvertaling al in feite gewezen wordt van neem kleine diertjes mee. Ja? Mm. Die vragen niet zoveel plaats en die eten niet zoveel. Okay. En mijn gevoel hierbij is, er wordt gesproken over een man en een vrouw. Een mannetje en een wijfje. En geen 50 tinten grijs. Wat heeft het voor zin dat twee mannen met elkaar in bed gaan liggen? Dat de enige zin die dat heeft is de bevrediging van de lust van het vlees te bevredigen. En geen enkele andere reden. Dat geeft seksverslaving. Mm. Dan kan je nog beter cocaïne gaan snuiven. Daar vind ik ook helemaal niks aan. Maar ja, dat is nog een beetje chemisch en heb je verder geen last van. Maar cocaïne is chemisch. Wat zeg je? Cocaïne is niet chemisch. Cocaïne is een natuurlijk drugje. Ja, het wordt geëxtraheerd. Ja, dat is een andere zaak, maar het is een natuurlijke drugje. En ze groeit natuurlijk, hè? Ja. Cocaïne komt van de cocoplant, hè? Dat dingen daar. Ja, coca-bladeren gaat kauwen. Dat is heel bitter, hè? Het zou kunnen, Perry. Ik heb daar geen ervaring mee. Ik wil het ook niet doen. Nee, dat heb je ook helemaal niet nodig. Maar het punt is gewoon, dat is ja niet chemisch, dat is ja in feite natuurlijk gedoe. Swat, zullen we nog eventjes de laatste paar versen gaan aflezen? Ik vind die punt die we hier gemaakt hebben is belangrijk en dan kunnen we dat misschien aan een oude video aanplakken. Ja. En dan zijn we misschien zo'n uur en 20 minuten. We maken er twee uitzendingen van. Ga Gatewater. Hoe je wil doen. Gatewater. Dus ik denk die punt is gemaakt waarom de Statenvertaling hier iets duidelijker is en dat u dat direct al een idee geeft van als ik kleine dieren meepakken. Ja, kijk, als ik twee olifanten meepak, is de ark al hou vol. Aha. Maar als ik ervoor zorg dat ik kleine olifantjes meepak, dan gaat dat misschien nog wel. Dat is die idee daarachter. Ja? Okay. En dan lezen we verder in vers 20. Of fowls after their kind, and of cattle after their kind, of every creeping thing of the earth after his kind. Two of every sort shall come unto thee and keep them alive. Mm-hmm. And take thou unto thee of all food that is eaten, and thou shalt gather it to thee, and it shall be for food for thee and for them. Thus did Noah, according to all that God commanded him, so did he. En daarmee eindigt kapitel 6. Ja, een mooi, van de, denk ik, belangrijkste kapitelen in de Bijbel die men kan lezen. En nu kom jij met de Statenvertaling vanaf vers 19. 18. Vanaf 18, oké. Okay. Ja, waar zaten we daarvoor? Nee, ik heb volgens mij tot de. Maar het maakt niet uit. Genesis 6, vers 18. Maar met u zal ik mijn verbond oprichten. En gij zult in de ark gaan. Gij en uw zonen. En uw huisvrouw en de vrouwen uwer zonen met u. En gij zult van al wat leeft, van alle vlees, twee van elk, doen in de ark komen, om met u
in het leven te behouden. Mannetje en wijfje zullen zij zijn. Daar waren we gebleven. Ja. Van het gevogelde naar zijn aard. En van het vee naar zijn aard. Van al het kruipend gedierte des aardbodems naar zijn aard. Twee van elk zullen tot u komen, om die in leven te behouden. En gij, neem voor u van alle spijzen die gegeten wordt, en verzamel ze tot u, opdat zij u en hun tot spijzen zij. En Noach deed het, naar al wat God hem geboden had, zo deed hij. Ik ben klaar met het voorlezen. Ja, weet ik. Mooi. Zo hebben we een mooie afsluiting van Genesis 6 en kunnen we verder gaan naar Genesis 7 in een volgende aflevering. Vind ja. ik heel schoon. Ik zeg, Genesis 6 is een zeer belangrijk onderdeel. En vooral, ik denk ook dat ondertussen onze toeschouwers ook gemerkt zullen hebben, hoe meer je je daarmee bezighoudt, hoe meer je dit leest, hoe meer verstand dat je daarvan krijgt. Ja. Het is een hele ingewikkelde taal. Het is gecondenseerde taal. Mm. Over iedere jota is nagedacht. Heel bijzonder. En dat is ongelooflijk oud, Jurk. Ja, dit is het oudste boek. En ze zeggen dat dat bij wijze van spreken door Mozes geschreven is. Dus dat zal iets van 3,5 tot 4.000 jaar oud zijn. Hè? En hier dus dat God tegen Noach zegt van, en gij neem u voor alle spijzen die gegeten wordt. Dit is het opeten van dieren. Nee. Oké, betwist mij. Oh nee, natuurlijk niet. Ja. And take thou unto thee of all food that is eaten. Neem u van alles wat geëten wordt, en het zal eten zijn verzameld bij jou, and it shall be for food for thee and for them. Dus zorg ervoor dat je zaden en gras en vruchten van de bomen en alles dat hebt waarvan de mens zich op dat ogenblik normaal gezien voedt. Okay. En dat zal voeding zijn voor u en voor de dieren. Ja, oké. Nee, hier wordt helemaal niks gezegd dat hij dieren mag eten. Nee, dat komt straks, dat komt na de vloed, bedoel je. Nee, ja, dat is waar. Maar in vers 7 komen we over, wat ik daar juist al gezegd heb, dat zullen we in de volgende uitzending bespreken, komen we te spreken over de reine en onreine dieren. Oké, dan ga ik nu, Jurk, en heel, dat... nee, wacht even. Ik wil doorgaan. Ja, ik niet. Maak... Oh, jij niet. Ja, nee, we zitten al meer dan een uur te spreken. Ik vind het zo nog, als je die twee aan elkaar hebt, dan hebben we 70 minuten. En dat is ik maak daar meerdere uitzendingen van. Dus dan, ja, oké. Ja. Oké. Okay. Maar ik had vanavond nog iets een andere lezing gepland, als je daar niks op tegen heeft. En nee, dus, natuurlijk niet. Ik ben jouw baas niet. Nee, dat weet ik, maar ik wil jou ook niet voor de kop stoten, maar ik was van idee om Genesis 6 af te sluiten en dan volgende keer met een schone lijn, met een nieuw kapitel in Genesis 7. Te kunnen gaan beginnen. Met Genesis 7. En daar gaan we dan lezen dat God ordineert dat van bepaalde dieren er meer moeten meegenomen worden omwille van offeringen die moeten gedaan worden. Ja? Wauw. Dit is een hele goede cliffhanger, Jörg. Ja, vind ik ook. Ja. Oké, en nu ga ik afsluiten. Abschließen. Ja. Jij verbetert mij in mijn Duits, maar jij bent geboren in Hamburg en ik in Bovenkerk. Dus. Ja, maar ik wil nog alleen maar hebben dat je serieus overkomt en dat je niet met zo'n onnozele fouten daar. Aber ich bin ein Schlappsukel. Hey mensen, hartstikke bedankt. Even tegen de kijkeraars, de luisteraars. Hartstikke bedankt dat jullie dit uitgeluisterd hebben. Dit was heel serieus. We hebben maar een paar versen gedaan. Oh, maar meer als andere keren soms.
Van vers, ja, we zijn teruggegaan naar vers 2 en we zijn afgesloten op vers 22. We hebben een heel kapitel gedaan. Goed. Heel erg langzaam. Ja, maar goed. Langzaam over Duits, ja. En het is ook heel belangrijk voor jullie, luisteraars, om tot rust te komen. Jurk, zijn stem was rustig. Mijn stem was rustig. Af en toe een beetje opgewonden. En de bedoeling is dat jij ook opgewonden raakt. En dat je wil weten wat Jurk gaat vertellen over Genesis 7. Op zijn Duits, hè? En dan zag ik ook over Duits als Hamburgs. Tjus. En dag lieverds.